Ja, nou, daar zijn we. Goedenavond, dames en heren. Ik kon het niet helemaal zien. Hartelijk welkom op deze digitale bijeenkomst over voeding en gezondheid. Mijn naam is Kobi Bouwkamp ten Katen. Ik had daar ook een plaatje van, maar ik krijg hem er niet meer voor. Waarom? Hier is die. Ja. Hier is die, Kobi Bouwkamp ten Katen. Ik heb een voedingsgeneeskundige achtergrond vanuit de wetenschappelijke kant, hoe wij vroeger ontstaan zijn. En ik heb de eer vanavond om dit uurtje met jullie te praten namens een organisatie fantastische mensen die allemaal hun sporen en hun energie stoppen in welke vorm van zorg dan ook. En wij hebben ons verzameld in 3 keer Cell Protection. En wij zijn het erover eens dat voeding en leefstijl centraal staat in de gezondheidszorg. En als wij gezamenlijk iets willen bereiken, dan zullen we op celniveau onze voeding en leefstijl moeten gaan beschermen. Nou, dat is in een nutshell 3 keer Cell Protection. En aan mij de eer om vanavond met u over voeding en gezondheid te mogen praten. Ja, en u zag hem al even. Dit is een hele oude, hè, een tegeltjeswijsheid. Van het concert des levens krijgt niemand een programma. Nou, dat hebben we maar al te goed weer gezien in het afgelopen jaar. En gezondheid is eigenlijk net als een orkest waar wij de dirigent van zijn. Als je kijkt naar dit gezondheidswiel, dan hebben we niet alleen maar met een gezond lichaam te maken en hopen dat daar alles goed gaat. Maar zo gaat het ook met onze geest. En daar willen we ook naar gezondheid streven. En naar een gezonde familie, in welke vorm dan ook. En gezondheid in de maatschappij en ook op financieel vlak. Nou, dit zijn eigenlijk nogal wat onderdelen die je niet altijd zelf kunt beïnvloeden. En toch sta jij als dirigent van je eigen orkest aan het roer om er iets van te maken. En dat is nogal iets. Nou, waar wij vanavond over spreken, en wij praten in de metafoor maar eens van het dirigeren van je eigen orkest. Hoe wij vanuit het voeden van en omgaan met energie, vooral lichaam en geest zo gezond mogelijk kunnen maken, zodat deze twee partijen ons kunnen sterken om ja, eigenlijk de andere facetten van het leven, waar we niet altijd de hand in hebben, om daar meer balans in te kunnen brengen. Nou, dat concert is soms één grote cacofonie, dat weten wij allemaal. Wij zeggen altijd: wie het hardst roept, krijgt de aandacht. En zo is het ook vaak. En daar gaat dan vaak al je energie in stoppen. En soms heb je het gevoel dat je dat hele orkest maar één wilde massa is geworden. En dan denk je: waar hebben we het over? En dan moeten we oppassen dat we als dirigent gaan leiden of leiden, met de lange of de korte ei. Eén ding is zeker, het kost allebei energie. Alleen deze energie, die hou je minder lang vol dan een energie die vanuit een goede balans geleid gaat worden. En daar gaan we dus nu ook over praten. En ik wil met u, dat is vanuit een plaatje aan gaan pakken. Wat doet energie en stress met ons lichaam? En misschien heeft u er wel eens van gehoord. Ik heb het in het Nederlands vertaald, maar het komt vanuit het Engels. General Adaptation Syndrome, oftewel GAS. En dat is eigenlijk een syndroom wat energie met ons kan doen, een syndroom is eigenlijk een chronische ziekte waar we niet goed weg mee weten, wat eigenlijk te maken heeft met onze energievoorziening. En als we eens naar deze 3 fases kijken, stel je eens voor, je leeft je leven, je hebt je orkest, je bent je eigen dirigent en er doet zich een stressvolle verandering voor. We noemen dat een shockmoment. Als er zo'n shockmoment plaatsvindt,
Dat kunnen wij als mens evolutionair perfect aan. Op dat moment vliegt onze bloeddruk en onze hartslag omlaag. Onze spierspanning is, dat merk je helemaal niet, daar ben je helemaal niet van bewust. Want daar mag je energie helemaal niet naartoe gaan. Je hebt maar één ding, dat is eigenlijk, er is een shock en die moet opgelost worden. Nou, deze shock die geeft in ons lichaam een vecht-vlucht-respons. En dat heeft te maken met adrenaline. En dit stukje, dat kost heel veel energie, maar je denkt er vaak niet over na. Dat heeft alles te maken met die adrenaline, om te eigenlijk zo snel mogelijk weer naar herstel te komen. En dat gaat maar tot een zekere piek. En als je dan niet herstelt, dan kom je eigenlijk, we noemen dat dan maar in een soort code oranje, in een soort weerstandsfase. En hier heeft het alles te maken met hoe goed is jouw immuunsysteem om nog de juiste energie te kunnen leveren om dit vol te houden. Nou, en dit is alles waarbij hoofdzakelijk ook in deze tijd met corona, met heel veel gekke dingen waar we al een jaar mee bezig zijn, waarvan we zeggen van houden we dit nog vol? Nou, en als we dit even relateren alleen op corona bijvoorbeeld, dan weet u ook waarom de mensen met een niet goed immuunsysteem eigenlijk bij dit stuk al de mist in zijn gegaan. Nou, heeft uw immuunsysteem nog redelijk goed voor elkaar, dan kun je het nog een poosje volhouden, maar je houdt iets nooit eeuwig vol. En als een bepaalde stresspiek of een energielek, of hoe u het maar wilt noemen, of financieel, of vanuit de familie, of vanuit de gezondheidssituatie, of met corona, of met uw werk, het kan van alles zijn, op een gegeven moment raak je uitgeput. Dit heeft met hormonen te maken. Adrenaline is een hormoon om te vechten en te vluchten. Maar hier komt een volgend hormoon en het heeft met cortisol te maken. Bijnieruitputting. En op een gegeven moment zijn alle hulpbronnen eigenlijk uitgepraat. En dan kom je in die uitputtingsfase. Nou, in die uitputtingsfase, daar word je ziek. En nou is het maar net waar, op welk punt word ik ziek? En wat is bij mij de eerste bron van ziek worden? Nou, als ik nou eens naar het volgende plaatje ga, en dat zijn de top 5 van welvaartsziektes, want het plaatje wat ik net laat zien, dat heeft alles te maken met een foute energiebalans, dan kom je in die welvaartsziektes, en het is gewoon bekend, overgewicht, hoge bloeddruk, cholesterolklachten, hart- en vaatziekten, diabetes type 2. Afijn, alles wat te maken heeft met chronisch energietekort of stress, dit maakt dat deze ziektebeelden naar voren komen. Nou, en ik vond dit plaatje en ik vond het wel prachtig waar wij in deze tijd mee te maken hebben. We hebben het over de coronakilo's. En dit is iets wat hartstikke logisch is bij heel veel mensen. Als er veel stress is en wij willen dat herstellen, dan doe je dat met snelle energie. En snelle energie bestaat uit snelle koolhydraten. En dat is zoeken naar snel eten. En dat zijn vaak niet de gezonde dingetjes, maar dat is ook vaak de snelle energie. En deze ziektebeelden hebben daar ook alles mee te maken. En daarom hebben ook deze mensen meer kans op corona of andere welvaartsziektes. En ik heb daar een plaatje voor jullie bij gehaald. Als je nou eens kijkt, die welvaartsziektes, wat die doen in relatie met ons gewicht of met overgewicht. Nou, hier zie je het weer, hart- en vaatziekten. En dan is dat die kleine geeltjes, dat is als we geen overgewicht hebben. En dat blauwe of turquoise, dat is al met overgewicht. Nou, we weten dat 1 op de 2 Nederlanders heeft al overgewicht. En moest kijken, dat is gelijk een verdubbeling alleen al op hart- en vaatziekte, suikerziekte. Hier gaat het dan om bloeddruk, gewicht,
slijtage, nou zo zijn er meer. En dan praat ik nog helemaal niet over ernstig overgewicht. Dit is helemaal dramatisch. Nou, dit zijn gewoon bronnen van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Dus het niet hebben van overgewicht is voor ons allemaal van essentieel belang. En 1 op de 2 van ons hebben het, mensen. En vanaf jaren 50 zijn wij bij gaan houden wat onze levensverwachting doet. En het grappige is, de mannen is de blauwe lijn en de vrouwen, dat zijn de rode lijn. Nou, dan zie je, deze metingen zijn hier gedaan tot 2010, dat de vrouwen die doen het beter dan de mannen. En wij weten al dat we nu eigenlijk vrouwen al op 87 uitkomen en mannen net boven de 80. Nou, dat is mooi en prachtig, maar nou komt het nog. Hoeveel gezonde jaren hebben wij nog zonder deze ziektebeelden waar ik net over sprak? Of en zonder overgewicht. En dan is grappig, dan winnen op dit moment de mannen het weer van de vrouwen. De vrouwen hebben de paarse lijn, de mannen de groene lijn. De vrouwen die hebben kwalitatief, zakken ze veel sneller in hun jaren nog dan mannen. Nou, wij weten ondertussen ook dat dat ook met onze zorginstelling van vrouwen te maken heeft. Vrouwen willen meer ballen in de rug houden. Vrouwen zijn meer zorgend. Nou, dat is u waarschijnlijk allemaal bekend. Dus ook in deze tijd is het voor ons als vrouwen ook belangrijker dan ooit. Willen wij voor iemand anders kunnen zorgen en voor ons gezin en voor onze toekomst, dan zullen we zeker eerst voor onszelf moeten gaan zorgen. Nou, hoe kan dat nu, wat ik jullie nu allemaal net heb laten zien? Dit heeft allemaal te maken met te veel snelle energie die we tot ons nemen. En dan ga ik puur even kijken van de energie die wij uit voeding halen. Dus ik ga nog niet naar de leefstijl kijken. En dan zie je deze piramide. Dit is waar wij de laatste 100 jaar aan gewend zijn geraakt. En dan zie je deze piramide. Dit was zoals het ooit, voordat de snelle landbouw en brood en de snelle energie er allemaal voorhanden was. Zo aten wij vroeger. En deze snelle leefstijl heeft ons, of deze moderne leefstijl, heeft ons eigenlijk landbouw en veeteelt gebracht. Maar onder andere de landbouw, brood, pasta, pizza, suikers, snelle koolhydraten, snelle energie, die zijn ons eigenlijk funest geworden. Want dat ligt nu aan de basis van onze voeding die we tot ons nemen. Terwijl wij vroeger dat helemaal niet hadden. Wij haalden onze koolhydraten, die snelle energie die dat dan moesten leveren, die haalden wij uit groente en fruit. En daarnaast hadden we eiwitten en vetten. En dat zie je hier ook nog wel. En nu wordt ons ook nog wel geleerd, eet 200 gram groente en fruit per dag. En zorg dat je eiwitten en vetten niet te veel, maar in balans houdt. Maar dat is al ver van ons bedshow. We zijn hier helemaal op gefocust geraakt. En hierdoor zijn we ook ziek geworden. En dan zie je tegenwoordig mensen, ik zal het nog even terugpakken, die gaan aan de koolhydraatarme diëten en die gooien dan alles eruit. En dan gaan ze ook de gezonde koolhydraten eruit gooien. Dus groente en fruit. En dit gaat helemaal fout. Nou mensen, dit moeten we niet willen. En dit is ook waar ik u vanavond in mee wil nemen. Dit moet echt anders. En dan ga ik nog even terug naar hoe was het dan vroeger? Want vroeger, oh, ik zie dat ik hier een dubbele zet heb staan, dat geeft niks. Vroeger hadden wij een leefstijl waar wij niets hadden. En we hadden te maken met een afweersysteem. En wij hadden, dat noemden we het zelfherstellend vermogen, ons immuunsysteem. En wij hadden wel degelijk nog veel meer dan nu te maken met virussen, schimmels, bacteriën, parasieten, insecten. Wij hadden geen paracetamolletjes.
We hadden geen antibiotica, waar we nu ons immuunsysteem mee kunnen oppeppen. En zelfs in deze tijd hebben we het onbekende virus corona, waar we ons geen raad mee weten. En we zitten lijdzaam thuis te wachten tot we allemaal ook tegen dat onbekende virus ingeënt zijn, om ons immuunsysteem maar weer een stukje te versterken. Gek, hè? We zijn er volledig van afhankelijk geworden, terwijl wij vroeger volledig zonder konden. Nou, dit is de omgekeerde wereld. En wisten jullie dat dat zelfherstellend vermogen, dat nog steeds onder ons is? We moeten het alleen weer leren herstellen en zien in hoeverre we het nog kunnen herstellen. Nou, en dat stukje, dat zou ik graag met jullie willen bespreken. Hoe ver zijn we nog in staat om te herstellen van ons van ziekte binnen ons eigen gezondheidsorkest? Om dan maar even weer die metafoor te bepalen. En jij bestaat aan het hoofd als dirigent. En ik vraag je nu, om wat ik net ook gedaan heb, om je hersenen goed te gebruiken en te zeggen van, joh, het is niet altijd zo geweest. En als je vanuit die hoek naar jouw gezondheidsorkest kijkt, dan heb je misschien een overwerkte alvleesklier door een te snelle bloedsuikerspiegel. Misschien heb je klachten aan je schildklier. Heren hebben misschien emotieklachten wat gewoon op hun emotie op hun zaadproductie kan gaan werken. Voor de dames gaat de emotie vaak op de eierstokken werken. Wat alles te maken heeft, heren en dames, met emotie en verstokte energie. En wat doen wij? Wij gaan zeggen van, nou, orkest, die trombone is ziek, die schildklier moet aangepakt worden, die alvleesklier moet aangepakt worden. Daar moet naar gekeken worden, daar moet naar gekeken worden. Maar hoe zit het met de rest van het orkest? Is het vaak niet dat dit, omdat het oorspronkelijk al misschien iets zwakker was, als eerste ziekmelder eruit gekomen is? Zou het niet veel logischer zijn als wij willen herstellen van ziekte, niet alleen te kijken naar dat stukje, maar om eens eerst te gaan kijken, hoe kunnen we de energie herstellen in de totale balans van het orkest? En als de orkest weer herstellen kan van een wilde cacophonie, en daar niet alleen maar die, ook nog die foute instrumenten uithalen of die valse spelers, laat ze gewoon zitten waar ze zitten en ga eerst eens die energiebalans herstellen en kijk weer vanuit dit plaatje door die snelle energie uit koolhydraten die wij nu tot ons nemen gaan vervangen door duurzame energie uit groente en fruit, dat eerst. Daarnaast eiwitten en vetten te herstellen. En als we dat gedaan hebben, dan gaan we heel langzamerhand weer kijken van zo. En wat zouden we nu langzaam weer baas kunnen in dat nieuwe herstelde orkest vanuit eventuele snelle koolhydraten, vanuit brood, pasta, pizza enzovoort. Nou, dit is mensen de weg die we terug moeten bewandelen. Daarvoor is het heel erg belangrijk, als we dat willen, dat wij onze energie in balans houden. Nou, en dat heeft met een aantal dingen te maken en dat ga ik nu ook uitleggen. Daarvoor is samenwerking aan gezondheid heel erg belangrijk. Daar heb je kennis voor nodig. U bent en wij als drie care specialisten willen u graag de weg wijzen hoe wij weer een gezond orkest kunnen krijgen. En voor u als dirigent van uw eigen orkest is het gewoon weer leren luisteren naar je eigen energie en je niet focussen
op ziektebeelden. Ziektebeelden hebben we allemaal latent aanwezig, mensen. En de een wat meer dan de ander. Maar gaan we eerst eens kijken van hoe krijg ik de goede energie weer terug in mijn eigen orkest. Nou, dat stukje, daar wil ik met jullie over praten. En dat begint allemaal thuis bij jezelf in je eigen omgeving. U weet allemaal, als we in een vliegtuig zitten en er moet iets gebeuren, wat wordt ons geleerd als er nood aan de man is? Herstel eerst jezelf voordat je een ander kunt helpen. Dat mondkapje is voor jou, voordat je je kinderen of je opa of je oma of je man of je vrouw of wie dan ook kunt helpen. En waarom vertel ik dit? Onze voeding en leefstijl is geschikt voor iedereen van 8 tot 80 plus. En ik weet allemaal hoe vaak we in de denken aan, oh, dit zou goed zijn voor mijn man of mijn vrouw of mijn buurvrouw of mijn kind. Want die heeft het zo dringend nodig. Laten we eerst bij onszelf beginnen. Zet je eigen mondkapje op en ervaar wat voeding en leefstijl met jezelf kan doen. Als je weet wat het met jezelf kan doen, die ervaring en vanuit die goede energie kun je ook een ander helpen. En dat is onze thuiscursus voeding en leefstijl. En wij werken als drie keer specialisten allemaal met hetzelfde systeem. Of wij nou fysiotherapeut zijn, of podoloog, of voeding- en leefstijlcoach, of huisarts, of wat we ook allemaal maar voor beroep hebben. Wij hebben allemaal een opleiding gedaan tot voeding- en leefstijlspecialist binnen 3 keer. En we hebben gezegd, we hebben een systeem wat gebonden is in deze map, waarbij iemand via een goed beter best systeem in 1 maand tijd zijn energiebalans kan herstellen. En daar ga ik met jullie over praten. Voordat we dat gaan doen, en dat gaat allemaal aan de hand van deze map, wil ik jullie nog iets vertellen wat inherent is aan energieherstel. Want als je binnen een maand je energie zou willen herstellen, zul je eerst nog iets moeten leren over energie. En dat wil ik graag met je delen. We hebben een vergeten energiebron. En ik heb hier onze lever, heb ik even groot uitvergroot. Via de stofwisseling van alles wat we eten, wordt via onze lever omgezet in energie. En in deze energie hebben wij 2 energiebronnen. En we hebben een snelle energiebron en we hebben een duurzame energiebron. En die snelle energiebron, die gebruiken we om te vechten en te vluchten. Weet u nog waar ik net over sprak bij het eerste plaatje in die curve, de alarmfase? Als er onraad is, als er energieverlies is, als we moeten vechten of vluchten, als we ziek zijn, als we niet optimaal gezond zijn, dan hebben we allemaal hang naar snelle energie. Terwijl wij maar een heel klein beetje voorraad hebben in de lever om die snelle energie op te slaan. Dat is maar ongeveer een klein beetje. En daarom kunnen we die piek maar een poosje volhouden en komen we in code oranje. En als het grappige is, omdat die kleine energievoorraad van de lever niet groter is. En daarom gaan wij snacken, vaak eten, enzovoort, enzovoort. Nou, wat gebeurt er nu? Wij zitten continu op deze energievoorraad. En daarom willen we steeds meer, steeds vaker worden, steeds ongezonder. Terwijl er een energievoorraad is die kant en klaar ligt in onze reservevetvoorraad. En die is opgeslagen vaak tussen de buikorganen, oftewel buikvet. En dan denkt u misschien buikvet, dat is alleen voor dikke mensen. Nee hoor, ook dunne mensen hebben opgeslagen buikvet tussen hun buikorganen. Maar we komen daar niet meer bij. En
daar ligt de crux. Daar ligt opgeslagen rotzooi die wij telkens vanuit een overdaad aan snelle energie weggedraaid hebben naar buikvetreserve. En we doen er niks mee, want we blijven maar snelle koolhydraten eten en we zitten continu op dit stukje. Nou, en dit is zo ver gegaan, mensen, dat wij ook niet meer in staat zijn om die tweede energiebron zomaar aan te spreken. En tegenwoordig hebben we te maken met intermittent fasting, stoppen met eten. En dan zegt men, dan gaat je lichaam vanzelf in die reservevoorraad en dan gaat hij die energie aanspreken. Nou, ik zal u uit de droom helpen. Dat is absoluut niet zomaar 1, 2, 3 mogelijk. En ik zal je uitleggen hoe dat werkt. Ons lichaam, en nu ga ik het vergelijken met sprinten of marathon lopen. Die glycogeenvoorraad heeft alles te maken, dat is sprinten. En die duurzame energie, dat buikvet verbranden, daarvoor moet je kunnen marathon lopen. Denkt u dat Daphne Schippers, wat een optimale sprinter is, en wij zijn qua eten betreft allemaal Daphne Schippers geworden, hoor. Want we hebben al decennia lang leven we van snelle energie. Denk je, als Daphne Schipper in één keer een marathon gaat lopen, dan krijgt ze allerlei blessures, is niet mogelijk. Denk je, als wij zomaar in één keer een marathon gaan lopen, denk je dat wij daar zonder blessures afkomen? Nou, nu niet, dan niet en nooit niet. Dat kan niet. Je wordt hartstikke ziek, je gaat verzuren en je krijgt drama. En dan zie je ook die mensen die willen marathon lopen met allerlei shakes en drankjes van snelle suikers, snelle suikers. Dus dit is een proces, dat gaat niet maar zo. Dus om voor ons als sprinter over te gaan naar die marathon lopen, zullen wij eigenlijk een trucje uit moeten halen. En zullen wij, om vanuit die glycogeenvoorraad in die reservevoorraad te gaan, is alleen maar mogelijk als wij deze voorraad opmaken, zonder dat het lichaam het merkt. Dus er mag geen energietekort zijn. En als er geen energietekort is, pas dan gaat het lichaam kijken, hoe kan ik naar die vetreserve. Nou, zonder energietekort zullen wij absoluut blijven leven als sprinters. En krijgen we, zoals ik al zei, energietekort met blessures, chronische ziekte enzovoort. Dus dit moeten we eerst oplossen met voeding. Geen tekorten. Nou, u kunt niet zoveel koolhydraten en eiwitten en vetten uit voeding eten dat u dat binnen een paar dagen oplost. Is niet mogelijk. Want u gaat bergen voeding moeten eten en die neemt van alles met zich mee. Dat krijgt u niet voor elkaar. Dus u zult daar een stukje ondersteuning moeten halen uit voeding en leefstijlregels. Daar ga ik zo met u over spreken. Als dat lukt, kunnen we dat doen. Stel dat dat nu gelukt is en u bent weer gezond, dan kunt u heel simpel, als u beide energiebronnen gaat gebruiken, want dat is het resultaat wat wij met die cursus gaan bereiken, een gezonde voeding en leefstijl met eerlijke voeding en zonder trucjes. Wat zijn die 10 gouden regels? Die ga ik eerst met u delen, want dat wilt u weten. Wij zeggen, eet zo gezond mogelijk. U zag net in de piramide, haal je koolhydraten zoveel mogelijk uit onbewerkt groente en fruit. En u mag straks 500 gram groente en fruit, u mag wel een kilo groente en fruit eten per dag. Als u uw energie weer goed in balans hebt, dan zal daar niets mee gebeuren. Kunt u onbeperkt doen. U zult ook leren,
als u weer goed met die energie om kunt gaan, dat u minder eetlust heeft. En terwijl u nu iedere keer maar snelle energie wilt hebben. En als die energie weer in balans is, gaan we u leren om niet vaker dan 3 keer per dag iets te eten. En misschien wel minder vaak. Intermittent fasting is een wetenschappelijk hartstikke slim iets. Wat ook werkt, maar je moet eerst weer goed in balans raken op je energie. En dat moet eerst voor elkaar komen. Maar dat kan pas als ik u straks uitleg de weg daar naartoe. En dan kun je ook weer minder vaak gaan eten. Dat je je suikers en zetmelen moet beperken, dat moet je al vanaf dag 1. En dat zul je ook straks, als je weer gezond bent, blijvend moeten doen, mensen. Ga suikers en zetmelen in het topje van je gezonde piramide. Ga gezond eten, eerst uit koolhydraten, eiwitten en vetten. En suikers en zetmelen zitten daar al behoorlijk wat in. En daarnaast ga je alleen een klein beetje suikers en zetmelen misschien halen uit dingen waar je gewoon niet altijd aan ontkomt. Maar laat dit het topje van de ijsberg zijn. Ga weer variëren met gezonde eiwitten en vetten. En misschien bent u eenzijdig. Misschien houdt u niet van vis. Misschien houdt u niet van vlees. Misschien bent u een vegetariër. Maar vetten hebben we overal uit nodig. Uit vette vis. Uit plantaardige vetten. Uit olijfolie. Uit palmolie. Uit groenten en fruit. Uit noten en zaden. En wij gaan u leren om weer volop met allerlei vetten te werken. Als u dit allemaal weer gezond kunt en u eet weinig suikers en zetmelen, kunt u volop met deze vetten variëren. En dat gaan we u via de thuiscursus weer leren. Vet is nodig, want het is de bescherming van uw cel. En als u uw cellen niet kunt beschermen, kunnen ook die gezonde eiwitten, waar het daar uiteindelijk om gaat, die uw cellen moeten bouwen, kunnen die niet opgenomen worden. En wij leren u ook in die cursus leefstijl, voeding en leefstijl, om alle eiwitbronnen te gaan gebruiken. Zowel dierlijk als plantaardig. Bent u vegetariër, dan kunt u via voeding en leefstijl dit programma zeker doen. Alleen, wij proberen u toch een beetje te leren om in ieder geval ietsje te variëren. Liefst een beetje vlees af en toe. Als dat niet lukt, dan in ieder geval verse vis. En het mooiste zou zijn als je als flexitariër vanuit alle eiwitten wat energiebronnen kunt halen. Dit is erg belangrijk, want dit is de enige manier om alle bouwstenen binnen te krijgen om uw cellen te kunnen bouwen. Nou, daarnaast gezond drinken. Stop met de hele dag maar slokjes drinken. Hoe zieker de mensen zijn, hoe vaker, hoe meer dorst men vaak heeft. En men is de hele dag door aan slokjes drinken. En als men maar goed en te ziek is, en het is eigenlijk gedaan, uiteindelijk heb je helemaal geen dorst meer. Nou, als die uitputting er is, dan is het niet best met ons gesteld. Zo is het ook met oude mensen, die hebben helemaal geen dorst meer. Maar gezond dorst hebben is eigenlijk weer leren op celniveau te herstellen. En dan stopt u met de hele dag slokjes drinken, net als de hele dag door te eten. Maar wij leren u weer grote glazen water een aantal keren per dag te drinken. En wij noemen dat bulk drinken. Dat kan al binnen een maand. En stop ook in de toekomst. Als u het ontdekt, als u weer hersteld bent, dat u weer vaker dorst krijgt, dan weet u dat u uit balans raakt. Bulk drinken is hiervoor belangrijk. Zo is het ook met zuurstof naar binnen werken. Nu komen we op het puntje beweging. U kunt bewegen in de sportschool. U kunt met allerlei manieren van sport bedrijven, omdat u om
u vertelt is dat dat zo belangrijk is en dat het nodig is. Maar, en daar ben ik het mee eens, want beweging geeft weerstand. Beweging zorgt dat wij een stukje meer energie opbouwen. Maar die energie moet wel in de cellen. En om in de cellen te komen, heeft het zuurstof nodig. Wat u ook doet aan beweging, zorg ervoor dat u minimaal 30 minuten per dag in de buitenlucht dynamisch wandelt. Of de ene noemt het energy walking of snel fit wandelen. Maakt mij niet uit hoe je het noemt, maar ga 30 minuten per dag naar buiten, goed ademhalen en stevig wandelen. Dit leggen wij u in die thuiscursus voeding en leefstijl uit, wat dat doet op celniveau. Want als zuurstof niet in je cellen kan, kan ook je vochtbalans niet herstellen. En zoals ik net met punt 5 en 4 heb behandeld, kan er ook geen eiwitten opgenomen in je lichaam. En kunnen ook je cellen of je vetten geen sterke cellen maken. Alle punten van 1 tot en met 7 hebben te maken met energieverdeling. Nou, daarnaast, en dan kom ik tot punt 8. Onthoud maar dat u uw leven lang iets zult moeten doen aan herstel van de voedingsbalans. En dat leren wij u in de cursus voeding en leefstijl. Wij werken voor herstel met 3 keer excellent. En dat is in die periode absoluut nodig om te herstellen. Maar excellent is een herstelproduct. En we hebben hem ook nog in een lagere dosis. En als u later gezond bent, dan kunt u ook voor nog minder, kunt u met een lagere dosis, kunt u de vochtbalans aanvullen of de voedingsbalans aanvullen. En dit is een onderdeel, mensen, van A Way of Life. Het kan al vanaf 89 cent per dag in een gezonde leefstijl via intermittent living. Maar hier gaan we niet meer aan ontkomen. En dit ga ik u leren. Ontdoe uzelf van stress waar u niets aan kunt veranderen. Er is al genoeg stress waar we niets aan kunnen doen. En doe af en toe iets geks. En dat is ook met voeding en leefstijl. Als u alleen maar blijft herstellen en het gezonde, het optimaal, altijd het beste wilt doen, dan krijgt u stress, ook met uw eten, ook met voeding en leefstijl, mensen niet doen. Maak ook met voeding af en toe is een ongezonde keuze. En dat kan heel goed binnen een gezonde leefstijl. Een patatje, een pizzatje, een pastaatje, een glaasje wijn. Wat maakt u blij? In een gezonde leefstijl kan het allemaal. U weet dat u daarmee snelle energie tot u neemt. En het lichaam is erop ingesteld als u al die andere 8 voedingsstoffen in balans doet. Het enige wat u in de gaten houdt, doe op regelmatige basis. Misschien is het 1 keer per jaar, misschien is het 1 keer per half jaar, misschien na de vakantie, misschien na de feestdagen, misschien in de eerste periode wat vaker. Maar doe af en toe eens even een eigen APK. En dan zult u denken, wat is de APK? Nou, die APK, dat is eigenlijk het resultaat van te vaak ongezonde keuzes gemaakt te hebben, of te weinig gezonde voeding, of te weinig beweging, of whatever het allemaal maar is. Maar u heeft op een gegeven moment gezorgd dat uw lichaam weer buikvet opgespaard heeft tussen de vetcellen en u weer te vaak draait op snelle energie. En dan is het belangrijk dat wij even weer een snelle schakeling maken van snelle energie naar duurzame energie. En dat is die APK. Nou, doe dat regelmatig. Als u dat goed kunt, dan bent u absoluut, zoals we dat noemen, metabool flexibel.
En dat zijn nog maar heel weinig mensen in deze maatschappij die direct kunnen schakelen van snelle energie naar duurzame energie. En de cursus voeding en leefstijl die u van ons kunt leren gebruiken, die maakt dat u binnen een periode van 28 dagen dit kunt herstellen. Maar niet dat u het duurzaam kunt herstellen. Dus binnen 3 dagen bent u al in staat om in deze energie te komen. Binnen 28 dagen bent u in staat om al fantastische resultaten te bereiken. Maar u bent dan nog niet duurzaam in staat om deze energie continu te kunnen wisselen. Daarvoor is het tweede deel van de cursusmap nodig. Dat gezegd hebbende, dan gaan we nu eens even kijken, als wij die eerste switch willen maken, wat had ik nodig om daarheen te kunnen? Ik zei het al tegen u, de voeding moet in balans zijn. Dat halen we niet alleen uit snelle energie. We gaan nu een sprintje trekken als zijnde een Daphne Schippers die als sprinter wil leren een marathon te lopen. Dus wij hebben snelle energie nodig uit een voedingssupplement. En ik geef u daarvoor een extra hulpbron. En u bent een dirigent en u krijgt er van mij een tweede dirigent bij. En dat is eigenlijk de snelle energie die u moet hebben om met z'n tweeën goed te kunnen dirigeren. En dat is een beetje gek. En wij gaan u een hulpbron geven met een multivitamine. Vertrouw mij er even op, ik kom er zo even op terug. Het zal u absoluut geen windeieren leveren, maar u heeft het even nodig. We moeten leren op twee bronnen te leveren. Die snelle energie naar duurzame energie. Binnen 30 minuten kunnen wij al, of 500 calorieën, kunnen we die koolhydraten al uitputten. Maar dan zouden we moeten sprinten en een marathon lopen. Dus dat gaan we niet doen. Daar hebben we ongeveer 3 dagen voor nodig. En dan schakelen we over naar de duurzame energie van eiwitten en vet. En dat lukt uitstekend, maar hier komt hij weer. Mits alle voedingsstoffen uit eiwitten en vetten, en vooral de eiwitten en vetten, in balans zijn. En hier zit de crux. En dat ga ik u laten zien. U kunt naar de winkel gaan en een multivitamine halen waar alle voedingsstoffen in zitten. Er is geen multivitamine die eiwitten en vetzuren levert. En dat heeft ons en mij, ik ben hier al meer dan 20 jaar praktijk ervaringsdeskundige mee van meerdere voedingsprogramma's. En vroeger zette ik altijd 4 supplementen in om die mensen de overstap te laten maken naar de duurzame energie. Omdat er doodgewoon geen multivitamine bestaat waar ook eiwitten en vetzuren in zitten. En ik vond dit zo belachelijk en zo vreemd. Nou, en dan moest ik mensen helpen om uit te leggen waarom ze die multi dan alleen niet voldoende was en waarom ze al die stoffen nodig hadden. Nou, en dan zei ik, ja, u heeft extra eiwitten nodig om anders, als de boel eiwitten niet in balans zijn, kan die energie niet in de cellen. Als de vetzuren niet in balans zijn, dan zijn die cellen niet beschermd om eigenlijk die mineralen en vitamine en antioxidanten die in een eventuele multi zitten, om die in de cel te brengen. En deze 3 producten, dat bracht eigenlijk de crux waarvan wij dachten van, hoe moet dat toch? Nou, we hebben gezegd, daar gaan we mee stoppen. Wij hebben als 3-care-specialisten een multi gemaakt die alleen verkrijgbaar is bij 3-care-specialisten. En wij leveren het alleen aan u. En daarom zorgen we ook met z'n drieën. 3-care, uw 3-care-specialist en u.
En dat is samen zorgen met z'n drieën. En ook samen zorgen dat drie voedingsgroepen uit vitamine, mineralen en antioxidanten van groente en fruit, alles wat u hier ziet, hoog opneembaar in een multi zit. Daarnaast alle eiwitten van, die wij nodig hebben, dierlijk en plantaardig, om volledig in balans te kunnen balanceren. En alle vetten uit vetzuren. En kijk eens wat ik hier zie. Ja mensen, niet alleen omega 3. Want omega 3, dat is wat de wetenschap ons leert. Als u alle vetzuren in balans wil houden, zoals de natuur het ons biedt, en u gaat dat analyseren, dan krijgt u al deze omega's op uw bordje. Nou, wie gaat er nou toch een potje met omega 3 kopen, terwijl de natuur ons dit te bieden heeft? Nou, deze vetzuren zitten hier ook in. En dat is de troubleshooter die u maar één keer per dag hoeft in te nemen om uiteindelijk alles in balans te houden, om die overstap te kunnen maken. U hoeft dat van ons niet voor zoete koek aan te nemen, want we hebben een systeempje, meten is weten. Na onze uitleg en voordat u begint aan uw eigen thuiscursus, wordt u in de gelegenheid gesteld om een aantal dingen op te meten, hoe uw voedingswaarden er nu voor staan. Uw vitamine, uw mineralen, uw eiwitten, uw vetzuren. Hoe zijn die nu in balans? En dat is een nulpuntsmeting, zoals wij nu noemen. Daarop zetten wij die excellent. Wij meten uw spiermassa. Wij meten uw vetmassa. Wij meten uw vochtmassa. En vanuit deze nulpuntsmeting, en u krijgt daar zelf een opname, een strookje met gegevens van mee naar huis. Vanuit daar gaan we aan de slag. We gaan de tekorten aanvullen, we gaan de darmen tot rust brengen en wij gaan in die APK. Nou, en zo komen wij, gaan we aan de slag. Goed, beter, best. De overstap maken van hier naar hier. En dit noemen wij onze algehele periodieke ketose. Daar staat die APK voor. En dit hele verhaal, mensen, dit vindt u in de thuiscursus voeding en leefstijl. Maar die eerste 28 dagen is gericht om via die APK uw vetreserve tussen de cellen op te lossen, af te voeren. En dit vergelijken wij eigenlijk met een vervuilde emmer op celniveau. Uw cellen zijn als een vervuilde emmer waar al hele lange tijd oude vetopslag in zit, met oude opslag van eetmiddelen uit rotzooi die u al die tijd gegeten heeft, uit snelle koolhydraten, eiwitten en vetten, eetstoffen, afvalstoffen. Dat wordt allemaal opgeslagen in dat reservevet. Nou, je gaat toch niet gezond leven in een vervuilde vetopslag. Dus daarom 28 dagen APK. En we beginnen gewoon bij het begin. Wij noemen dat een milde ketose. Wij gaan al vanaf 3 dagen, en daarom heet het ook een periodieke ketose, of een milde ketose. Wij gaan al vanaf de 3e dag groente en fruit toevoegen. En dan zegt u waarschijnlijk, als u een beetje kennen bent, hoe kan dat nou? Want daar zitten toch ook veel koolhydraten in. Dit komt omdat wij die excellent als troubleshooter ingezet hebben. Wij gaan 3 dagen lang excellent alle voedingsstoffen in balans houden. En wij gaan eerst heel snel die koolhydraten opmaken. En zo kunnen wij die overstap maken naar die vetverbranding. 3 dagen lang, wij zijn dat niet gewend, dus wij zijn in feite een slapend
We hebben geen vuur. We moeten dat vuurtje van de vetverbranding moeten we opstoken. En wij vragen u, in plaats van veel te eten, vragen wij u om vaak kleine beetjes te eten. En dat zijn hoofdzakelijk de aanjagers van de vetverbranding. En dat zijn eiwitrijke en vetzuurrijke voedingsbronnen. En dat kan een eitje zijn, dat kan een handje noten zijn, dat kan een beker cappuccino zijn, dat kan een bak zure zuivel zijn, plantaardig of dierlijk. Zaden en vetten mag u gebruiken. Wij raden u aan te werken met kokosvet, olijfolie. Maar u mag ook een 3 keer boterham, gewoon met een beetje roomboter en een plakje kaas erop in die eerste 3 dagen. En u eet 6 tot 12 keer iets. Heeft u avonddienst? Heeft u een druk werkschema? Geen zorgen, daar zijn wij, zelfs al zit u in de nachtdienst, daar zijn we op toegespitst. Of u vegetariër bent, of dat u niet van vlees houdt, het kan ons allemaal niet schelen. Wij hebben de mogelijkheden, u kunt daarop aanpassen. Maar geen groente en fruit. En binnen 3 dagen bent u in feite al overgestapt. Hoe weet u dat? U krijgt, als u voor de APK kiest, krijgt u met de cursus, krijgt u van ons teststrips mee naar huis. En vanaf de 3e dag ziet u dat aan uw ochtendurine, doordat er ketonen, en zo heet dat met een mooi woord, in uw urine aanwezig zijn. En door er overheen te plassen, krijgt die stik een verkleuring. Nou, dat staat allemaal in de map. Daar hoeft niet de hoogste verkleuring te zijn en de laagste. Dat wordt allemaal in de map uitgelegd. Als u maar de overstap gemaakt hebt, dan zegt u op dag 3, yes, ik ben in ketose. En op dat moment is het enige wat u blijft doen, u gaat door met dat vuurtje brandende houden. U gaat 28 dagen lang, blijft u kleine houtjes uit eiwitten en vetzuren eten, samen met 1 keer per dag die excellent. En u voegt toe 200 gram groente naar keuze, 200 gram rauwkost naar keuze en 100 gram fruit naar keuze. Moet u mij eens vertellen, wie van u kan afvallen en een pond groente per dag eten aan groente en fruit? Nou, en dit is waar wij u bij gaan helpen. De komende 28 dagen en toch in vetverbranding blijven. Alleen, u zult wel het boek moeten volgen zoals wij het zeggen. Het is een losbladig systeem. U begint bij het begin, u krijgt een inlogcode en u logt in. En, want anders dan, en dan komt u aan een wereld van informatie. En het begin van het boek die zegt, ga eerst even boodschappen doen. U heeft een aantal vers dingen nodig voor de eerste aantal dagen. En een aantal duurzame dingen. Het zijn 2 boodschappenlijstjes. Nou, die vers dingen die kunt u gewoon in elk supermarkt halen. Waar u ook maar komt. En die duurzame dingen, daar heeft u ook een speciaal lijstje van. Als u dat moeilijk vindt, dan kunt u dat aan de coach vragen voor een boodschappenpakket. Dan krijgt u voor 28 dagen elke dag een voorbeelddag. En u ziet hier hoe zo'n dag eruit ziet aan de rechterkant. En u ziet hier ook telkens het dagrecept. En het grappige is, het dagrecept duurt nooit langer dan 15 tot 20 minuten bereidingstijd. Want we weten dat u het druk heeft. En als het bijvoorbeeld hier iets is met bijvoorbeeld runderstoof en u houdt daar niet van of u bent vegetariër, dan mag u dat wisselen voor een vegetarische vleesvervanger. En op uw voedingslijst ziet u precies, u heeft een voedingslijst in de map, wat u mag vervangen en hoe u mag vervangen. Nou, het enige wat u dan goed moet doen is, als u een vervanger bijvoorbeeld zou verkopen, dat u de etiketten goed in de gaten houdt. Nou, en dat is wat je in die periode moet leren. Als je iets vervangt
en u kiest iets anders van de voedingslijst, dan zul je moeten leren etiketten lezen. Nou, dat is wat je ook in die maand stapsgewijs ook leert. Bijvoorbeeld, u heeft iets van groente wat u niet lust. Nou, u kijkt in de voedingslijst en u kiest een ander voedingsrecept. Maar u kunt ook in het receptenboek, want door de code zit u in een receptenboek, krijgt u wel misschien wel een paar honderd recepten voor allerlei dagen waar u uit kunt kiezen naar keuze. U krijgt telkens te zien voor welke dagen die geschikt is en wat erin zit, hoe lang het duurt, enzovoort, enzovoort. Prachtig. Als u kunt ook via het trefwoordenboek, en dat is ook in die cursus, daar kunt u op klikken. Als u bijvoorbeeld alles wat ik net uitgelegd heb en u denkt, hoe zat dat ook alweer met die excellent? En hoe zat dat met die lage dosis en die hoge dosis? En hoe zit dat met die ketose? Enzovoort, enzovoort. In het trefwoordenboek, u hoeft er maar op te klikken. Of vegetarische vleesvervangers, wat is dat? U klikt in het trefwoordenboek en u krijgt precies met betrekking tot die APK, krijgt u antwoord. Nou, hoe simpel wil je het hebben? En zo is het eigenlijk 28 dagen lang een cursus met jezelf in je persoonlijke APK. En het is minimaal 28 dagen, maar je mag ook langer. Daar heb je de excellent bij nodig. De excellent is de multi waar alles in zit, vetzuren, eiwitten, voedingsstoffen, om te herstellen via de APK. En die heb je, je mag ook langer. Je hebt een APK, een multi voor 60 dagen, dus je kunt doorgaan. Maar na 28 dagen zijn de recepten op. En ga dan sowieso eerst met je coach bespreken van, joh, wat is het resultaat? Hoe sta ik ervoor? Meten is weten. En je gaat smullen als je het goed gedaan hebt en je bent in ketose geweest. Je zult zien, je hebt je vet verloren, je hebt geen spieren verloren, je hebt meer energie, enzovoort, enzovoort. Je voedingsstoffen zijn in balans geweest. Meten is weten. Als je door moet, ga je door. In overleg met degene die je daarin begeleidt. Als je niet door hoeft en je bent klaar, dan ga je uit ketose, zoals wij dat noemen. En op dat moment ga je naar het tweede gedeelte van je cursusmap. En denk nu niet, ik begin verder gewoon weer bij dag 1 en ik doe alles hetzelfde. Ik ga alleen wat meer en wat gekker doen en ik ga uit ketose. Lees die tweede deel van de cursusmap, want het spannendste gedeelte moet nog komen. Wij gaan u leren om uit die ketose om weer naar 3 maaltijden per dag te gaan. Het is niet normaal om tijdens die ketose om elke 3 uur iets in je mond te stoppen. En dat moest tijdens die ketose om die vetverbranding op gang te houden. Maar om duurzaam stabiel te worden, zult u uiteindelijk langzaamaan moeten leren afbouwen om naar 3 maaltijden per dag te gaan zonder honger te krijgen. En daarom is de tweede deel van de cursusmap nodig. En daar mag u afwijken. Er mag af en toe weer iets geks bij. Het enige wat u in de gaten houdt is gewichtsschommeling. En u houdt minimaal, zodra u uit die ketose gaat, blijft u nog minimaal 1 maand excellent gebruiken. En via meten is weten gaat u in overleg met degene die u uitgenodigd heeft kijken. Kan ik over naar die lagere dosis? Doet u dat alsjeblieft, dames en heren. Want als u dat niet doet, dan heeft u kans dat u niet metabol flexibel wordt. En dat zijn uiteindelijk de mensen die dan na 3 maanden weer zeggen van, goh, ik krijg toch weer terugval en ik krijg dorst en ik krijg honger en ik voel me niet lekker. Nou, dan moet je weer terug in die ketose. En die ketose, die lost dat allemaal gelijk weer op. En dat is helemaal niet erg. Om mij wat gaat u 3 keer per in het eerste jaar in de ketose. Maar uiteindelijk willen we u naar een duurzame stabiliteit helpen. Nou,
En dit is de persoonlijke cursus die je met jezelf aan kunt gaan. En samengevat kan ik zeggen van maak eens een afspraak met degene die u uitgenodigd heeft. Ik ben alleen maar om eigenlijk dit eerste stukje uit te leggen. Maak een persoonlijke afspraak. U zult sowieso een intake moeten doen. Ik ken u niet. Misschien gebruikt u medicatie. U heeft misschien behoefte aan coaching. Misschien ook niet. I don't know. Het enige wat ik u heb laten zien, is een systeem wat goed, beter en best voor jezelf kan werken. Via een thuiscursus voeding en leefstijl. En dat kan al vanaf €139. Daarmee heb je de cursus, de code, de teststrips, de excellent. Alles wat je nodig hebt. En als u geen zin heeft om boodschappen te doen en te zoeken, dan kunt u ook nog het duurzame boodschappenpakketje vragen. Dat is additioneel. En soms hebben mensen ook even een extra proteïne nodig bij, omdat er extra stress is. Maar dat moet uw coach dan maar bepalen. Daar ga ik nu niet over. Ik wil u zo graag leren weer dirigent van uw eigen orkest te worden. En daarmee ga ik mijn gedeelte stoppen. Het concert des levens zal altijd door blijven gaan. En dan dit stukje blijft pieken. Daar is niets aan te doen. Dit is de barrière terug, mensen, om via ketose, via hersenenergie, en dat is het laatste wat ik met u wil delen, ketose betekent snelle energie naar de hersenen. Als er stress is in de familie, op geestelijk niveau, in de centjes, whatever, de enige redmiddel is, ga zo snel mogelijk in ketose. In ketose heb je energie naar de hersenen. En dat is je beste dirigent die naast je komt staan als tweede dirigent tot je uiteindelijk het helemaal zelf kunt. En u kunt nog even op onze website kijken. Daar zijn veel collega's die ervaringen met u willen delen. Of klanten en collega's. Hier is een collega. Er zijn ook cliënten. Kijk eens even wat u het aanspreekt vanuit diverse hoeken. Ik ben eigenlijk uitgepraat. En ik wil eigenlijk de laatste minuten aan u besteden. Ik ga hem even unmuten en ik ga u even groot in beeld zetten. En ik wil graag even met u kijken welke vragen zijn er. Ik stop dan even dit. En u mag uzelf unmuten als u dat wilt. En of uw hand even opsteken. Wie van u heeft naar aanleiding van datgene wat ik verteld heb nog vragen? We zijn maar een klein groepje, dus ik heb tijd. Ik zie een... ik ga eens even kijken. Wie steek je hand eens op. Wie wil er iets vragen? Sandra, zou je even je geluid aan willen zetten, Sandra? Ja. Daar ben je. Goeie presentatie, allereerst. Dankjewel. Dankjewel. Ik neem een slokje. Noodoplossing. Noodoplossing, ja. Wel met vetten erin, hè. Ik ga morgen starten met het programma, met Inge van der Akker. Met Inge, gefeliciteerd. Ja. Leuk. Dus ik ben na lang zoeken eindelijk hierop uitgekomen. Ik volg zelf de opleiding tot leefstijl- en voedingscoach. En tijdens de opleiding had ik echt het gevoel van, dit klopt niet, dit klopt niet, dit klopt niet. Nee, daar mist nog een stukje. Ja, en dat vanuit mijn eigen ervaring, zeg maar, met mijn ziektebeeld. Dus ik was heel blij dat ik 3 keer had ontdekt van, ja, dit dus. Ook wat vanuit, goed, joh. Ja, vanuit wat fijn. De boeken die ik had gelezen. Nou had ik alleen een vraag. Mijn partner heeft gezegd van, joh, ik wil in principe gewoon ook met jou mee eten. Misschien dat ik her en der wel wat aanpassingen moet doen. Maar stel, hij gaat in de volledige vorm mee. Hij krijgt niet de supplementen. Want die heb ik natuurlijk alleen. Is het voor hem echt essentieel om die supplementen daarbij
te nemen? Of zeg je van, joh, doe gewoon een lichte aanpassing, zeg maar, naar hem toe? Want ik kan natuurlijk zijn hele profiel ook opmaken. Nou, er zijn twee mogelijkheden. Het gezin kan altijd meedoen. Mm-hmm. En je kunt dezelfde groente maken, dezelfde recepten maken, dat is geen punt. Alleen, zij hoeven dan niet in ketose te zijn, hoeven verder ook nergens op te letten. Ze kunnen eventueel additioneel nog wat andere dingen doen die jij dan niet mag doen. En dan is er ook niets aan de hand. Maar ze lossen ook niets op. Als ze zeggen, ik wil wel meedoen, en dan is met name die ketose van belang, dan zou ik ook meedoen in de suppletie. Want ketose, als ze dat niet gaan doen, dat kan, dan kunnen ze zeggen, nou, dan doe ik een beetje mee. En wat je dan gaat doen, dan gaan ze namelijk waarschijnlijk een andere balans of een onbalans creëren. En dan gaan ze spieren verliezen. Ja, en dan heb je kans dat ze inderdaad ook af gaan vallen. En ik zal niet de eerste en de laatste zijn die zegt, ach, en mijn man was ook 8 kilo afgevallen, 7 kilo spieren weg. Ja, precies. En dat is, moet je niet willen. Nee. Maar je hebt in 1 verpakking al voor 60 dagen. Ja. Dus je kunt met z'n tweeën al de eerste maand vooruit. Mm-hmm. Zo kun je het al bekijken. Ja. Dus je hebt diverse keuzes. Als je man meedoet, dan hoef je niet een dubbel pakket. Dat is allemaal niet nodig. Nee, dan hij doet of goed mee, of hij doet niet mee. Maar zorg dat hij niet zijn spieren verliest. Ja. Nee, daar wil ik voor waken. Vandaar dat ik de vraag inderdaad. Ja. En dat is... Sandra, zeker als jij de opleiding gedaan hebt, is dat... voor jou ook duidelijk. Ik hoop dat je als ervaringsdeskundige straks ook in september begint een nieuwe opleiding bij ons. Dat ziet er niet uit. Absoluut. En waar zit je? In welk deel van het land? Zoetermeer. Prima. We kunnen zoveel collega's gebruiken. En doe Sandra de groet, of doe Inge de groet. Ja, zal ik doen. Leuk. Zet hem op. Hè? Is je vraag hiermee beantwoord? Ja, graag beantwoord. Dank je wel. Wie heeft er nog meer een vraag? Niemand? Annette niet? Annette tevreden? Annemiek tevreden? Emilie tevreden? Carina en René tevreden? Nou mensen, en dan zie ik nog wat mensen buiten beeld. Dan Helene is er ook. Dan dank ik jullie heel... Dag Helene. Ik dank jullie heel hartelijk voor de aandacht. Deze opname die wordt straks gedownload. En die als jullie willen, komt hij morgen in de mail naar jullie toe. Kunnen jullie hem rustig maar eens nakijken. Ik ken jullie niet. Ik weet niet wie jullie zijn. Maar jullie hebben allemaal een vertrouwd iemand achter je staan. Dat is ons team aan voeding- en leefstijlcoaches. En ik wens jullie een hele goede hemelvaart toe. By the way, wisten jullie trouwens dat 12 mei vandaag de dag van de zorg is? En wij met onze leefstijlcoaches vinden dat een hele belangrijke dag. En ook u als klant of jij als klant horen in deze drie pijlers thuis. We willen samenwerken aan een betere zorg. Fijne dagen die komen gaan en dank voor jullie aanwezigheid. Tot ziens. Dag allemaal. Bedankt. Ja, bedankt. Dag. Tot ziens. Dag. Dag.